Ja, we hebben het nog niet in beeld gehad, maar heb je iets te maken met dat pand? Ze is toch ontwikkeld en geboren. En opgegroeid. En wat ziet je van elkaar? Man en vrouw. Man en vrouw, hè. Net 40 jaar geleden al. Oh, proficiat nog. 27 november. Dat is al lekker geleden. Dat zal je dan niet echt goed hebben kunnen vieren, denk ik. Nee. Wel. Je waren toch... Ja, met de familie. Ik mag geen reclame maken, maar in Smak was er nog een restaurantje, daar konden we terecht. Oh, ik weet Maar dat is wel officieel, je weet wat ik bedoel. Ik weet welke restaurant, want er is maar één restaurant in Smaak. Ja. Hè? Ja. Ik heb trouwens gehuurd dat die mensen ermee gingen stoppen. Ja, klopt. Ja. Dus Ja, hadden nog het is mooi, echt als je ambities hebt voor de toekomst. Nee, niet in die richting. 2 knaagden heel bij Ja, maar ja, die kent ze, als je goed kijkt, die kent ze allebei niet in de bediening laten lopen. Nee, zo alle gekheid om een stokje. Ja, je mag ergens binnenkomen, want er werd een hond wat je ziet. Want een hond, dan is Ja, maar het ik gek op denk mensen. dat ze meer verdeur zien. Ja, als, En dan liep Nieneke ergens mee doorheen, want die weet er alles van. maar ook even Nieneke? Lieneke. Lieneke. Ja, ik zal lekker zijn jas aan doen. Ja, dat is goed, want Lieneke had nog geen idee wat de reden is waarom wij... Nou, Jawel. wie kijken, ik zat nog alleen, dus... Oké. Nou, dan... Oh, kijk hé. Oh, kijk, dat is het toch. Dat is Bas. Serieus? Ja, daar hebben ze het allemaal tegen. Oh, dat is Bas, dus je ziet echt vaste kijkers van het programma. Ja. Ja, we kijken echt regelmatig. Alleen als het heel erg Zuid-Limburg is, Geef dan, maar de knuffel en dan is het goed. dan Hey, haken we vriendje. af. Luca, Ja. doe eens high five Dan met gaan we Bas. er gewoon in, want Doe eens anders- high five. als hij de High 10 five. minuten- Ja, doet 10 hij. minuten maar Met de uit. linkse hand, doe maar. Dat doet hij. Luca, Luca, Zet. high five. High five. Ja, hij is er gezien. High five. Ik tik hem aan. Ja. Dus nu, joh, het is nog slimmer als we met z'n drieën bijeen. Je hebt goed volk er wel uit. Oké, Lieneke. Lieneke en Hen. Hen. Lieneke, waarom denk ze dat we hier gestapt zien? Ja, ik denk voor die oude boerderij. Denk ik. Fout. Ja? Ja, moet je nog één keer rooien. Hendrik moet De mij. stickers ik op de ruut zit. Tada! Dat was de trigger. Nou, we reden hier langs. En toen, waar was het ook alweer? Ja, kijk, onze cameraman Mitch die zit van... zien we door alles geweest, want er hangt een onderwegsticker zit er op de raam. Ik zeg, nou, hier hebben we nog nooit een interview gedaan. Nee. Dus- Wel iets verder daar, richting wel. Maar wel. dat, ja, wel zien we Duk zat geweest. Oud klasgenoot van mij. Maar hoe komt de sticker door? Waar komt de sticker Ik heb vanaf? besteld bij L1 toen dat dit. Want ik had namelijk, dat liep een paardje in de wei richting wel. Dat was al 40 jaar oud. Ja. En iedereen zei van dat paard gaat door, dat werd slecht behandeld. Maar dat was gewoon op leeftijd. En dan nemen de spieren wat in en dan had er wat over. Dus dat paard dat zag er heel slecht uit, maar dat was super gezond. Inmiddels is hij overleden. En zodoende kon ik die stickers ook bestellen. Dus dat heb ik besteld. Plek het per aan en dat ziet de Bas ongetwijfeld. 2 dagen later komt hij dat minnetje langs rijden met Bas. En hij reed gewoon, daar heb ik nog gezwaaid, maar. En nu heb je een andere auto, zien we. Ja. Ja, we hebben dat een is andere. aardig de sticker. Dit is even een tijdelijke oplossing. Vandaar dat hij niet bestekkerd is. We zitten tussen twee onderweg auto's in. Maar hoe lang is dat geleden dan? Dat we Ja, hier langs. Zeker 3, 4 jaar geleden. Dus de sticker daar hangt er al Ja. 3 jaar. Ja. Loop er even mee heen. Want ik wil even checken wat de conditie van de sticker is. Ja, dat Anders zal, zal nou onderhand wel iets minder zien. Ja, want is die, oh lekker. Dat scheelt direct 5 graden. Ja, in de zon, uit de wind, dan is het lekker, ja. Ja, het Ja, geel dat- is al iets ja. minder geel. Het is wel aardig. Hé, en wat is dat? Wat is dat andere? Dat is eigenlijk wat hierachter nou aan de hand is met de ontgrending. Oké. Heb je er last van? Nee, niet echt. Nee, want ze hebben nou ook een grote geluidswal gemaakt. Dus Krijg je er nou straks dan zo'n mooi natuurgebied voor terug? dat werd helemaal natuurgebied, ja. Dat werd eerst helemaal ontgrend en dan werd het weer wat eilanden aangelegd. Dan moet nog daar zit nog een dassengebied, dat moet daar ginds naartoe. Dus alleen het ene jammer is, het was vroeger allemaal boerderijen hier. Ja, dat werd allemaal natuur. Ja. Dat is dan wel jammer. Dat die boeren moesten vertrekken? Ja. Hier tegenover ook, daar heeft mijn broer daar gezeten. En dan is inmiddels alweer meer dan 10 jaar weg. Dan hebben ze het gekocht. Dus er wordt helemaal niet meer geboerd? Hey.
Ja, daar zit tijdelijk een andere boer op. En, maar dat werd allemaal afgebroken. Dat werd afgebroken. Dus dat is wel jammer. Hey, maar en Portmansgoed? Ja, daar heb je een man. Dat Han? Dat was een klein beetje een vergissing. Oh. In Waalheide en Waals archief. Ja. En die zei van op een gegeven moment, die boerderij, die had een naam, die heet Portmansgoed. En daar heb ik voor Lieneke op een verjaardag een cadeau gegeven. Ik zei, dan doen we dat bordje er ook op. Want zo schijnt hij te heten. En 3 jaar later komt dezelfde mens van het Waals archief en toen zei hij van, we hebben ons vergist. Want de weg liep anders hier vroeger. Ja. En Portmansgoed is die volgende boerderij. God, Alleen niet meer de originele, want die is herbouwd. En deze boerderij, dat weten ze eigenlijk niet precies, maar die is van 1733 schatten ze. Dus dat is een behoorlijke leeftijd. Ja, want dan denk ik bij mezelf 1733, dat was niet de bouwstijl in de 18e eeuw, denk ik. Jawel. Ja, maar Met dat. Nee, Ja, maar waarom dit is- niet. ja, Maar ik zie door de stien zitten. Ja, Daar hebben ze later natuurlijk die logo erin gezet. Aan de andere kant hadden de Maas. Ja? Aan de ene kant zaten de Duitsers, aan de andere kant zaten de Engelsen. En ja, mijn ouders hebben dus mijn vader toen dat die het hebben moeten vluchten. En toen die terugkwamen, dat was één gatenkaas. Dus toen had mijn opa, mijn vaders vader, die had toen dat helemaal weer dicht laten strieken en als het ware maar toch weer een beetje. Ja. Dat is eigenlijk het verhaal erachter. Dus het zit helemaal vol met scherven van de oorlog nog. Maar ten boom ook ten zat verrotten, die hadden we willen sporen. Ja. En toen hebben die wat gesnoeid. En de ene zaakketting naar de andere, die zit helemaal vol met fragmenten van granaten. En we vinden er nog even, wie aard hebben we nog van verschillende stukken liggen, weet je wel, van die stuurraketjes en Ja. zo. Nou, ik weet dat daar waar ik woon, een stukje verderop, dat het door enorm nut gedaan heeft. En dat de boeren op een gegeven moment ook gevlucht zijn naar de bus die erachter lag. En dat die door onder de grond hebben gezeten. Hebben ze dat hier ook gedaan? Nee, die zijn geëvacueerd. Oh, ze zijn geëvacueerd allemaal. Ja, Oké. ja. Hé, maar er wordt dus eigenlijk met de boerderij niks meer gedaan. Nee, dat was toen de vraag van, gaan we dit opknappen of gaan we nieuw bouwen? Nou ja, daar was zoveel aan te doen dat verbouwen was nog duurder als nieuwbouw. Dus vandaar dat toen dat huis er is komen te staan, Oké. dat ze dat Dan gebouwd moet hij hebben. binnenkijken, dan heb je een idee van hoe slecht de kwaliteit is. Loopt dat nog een tijd? Kom maar. Ja, hem weet precies wie het werkt. Als je regelmatig kijkt, dan weet je dat Maar ook wel. Hè? zussen binnen nog sporen van de oorlog dan? Ja, dan moet je echt naar de zolder, daar kun je het nog zien. Maar beneden in huis kun je het eigenlijk niet meer zien. En wie is er met de peurspuit aan de gang geweest? Ja, dat is de storm. Ja, dat heeft Lieneke van de Week nog gevonden, zo'n fragment. We hebben, als een bepaalde soort wind hier hebt, dan dat is gewoon drama. Dan vliegen de pannen van het dak Met af. granaat. Dus kijk, zo'n Zo klein tegen de kop stukje en aan dan en zo'n geweg. Ja. En waar vindt ze zoiets? In de grond? Ja, hier in de grond. De mensen zitten erachter al, ik weet niet hoeveel dingen gevonden. Dus, Ik heb ze nog gewoon wie nut het tegen gedaan heeft. ja, je hebt het echt lelijk gedaan. Ja. Oh, we mogen er binnen. Ja. Ik geef hem weer aan dicht, het altijd ijzer. Misschien krijgt er nog wat voor. Oh, chic. Nou, dit was heel vroeger was dat de koeienstal. En hier stonden koeien, daar stonden koeien. Ik ga even de deur dicht maken, want er zit ook nog ergens een kat. Hey, en met hoeveel woord je toes, Lieneke? Wij zijn eigenlijk maar met z'n tweeën. En mijn vader kwam uit een gezin van 7. Oké. Maar is ze nog op de boerderij gewerkt? Ja, dat was toen dat dit Ja? was. Ja. Dus of- melken was vroeg op Nee, melken niet. Dat heb ik Melken niet niet. gedaan, maar wel op het land met werken. Dat was normaal. Vakantie, daar zat er voor ons niet in, hè. Het wordt een leuke tijd. Als je een leuke Ja, jeugd gehad. jawel. Ja? Waarom meestal wel bij blij als de vakantie was, van de kon ze weer naar de school toe. Hè. En waar ben je dit tegengekomen? Dat wil je niet weten. Dan, Dat is een geheim. dan moet er een tweede serie achteraan maken. Nou, als het interessant genoeg is. Nee, ze is jouw leerling van, ik was rijinstructeur. Ik was haar rijinstructeur. Ja. Ze zeggen altijd, ja, ik ben dus aan mijn rijinstructeur blijven hangen.
Maar dat is tijdens de rijles niks gebeurd, want de verkering is pas aangegaan nadat ze het rijbewijs had. Oké, dus alles was veilig, hè? een belangenverstrengeling te voorkomen. Nee, er is toen niks gebeurd. Nee. Maar wie noemt het eerste initiatief? Nee. Ik. Dus die ga je op een gegeven moment in rijbewijs. Ja, Maar had ze het kriebelde wel veel eerder. op je die al? Ja. Hij stieg wat in de smiezen. Ja, heel duidelijk. Maar er zat nog een concurrent. Oh, Dus ik was heel voorzichtig. een concurrerende rijschoolhouder. Nee, ik was een leerling was dat. Leerling.